75 jaar na de lette bevrijding van Schiermonnikoog leeft de oorlog nog heel intens terug in de hollen van de been van na 1944. Al binnen op dit Lietse eiland de sporen van de oorlog nog zo zichtbaar, toch binnen er nog een protte vragen net beantwoorden. Dat geldt voor Wietske, als mem het Nederland trof. Voor Ivo, zoon van de jonge Joodse onderdrukster. Safvolle vragen voor Herman, de zoon van de Grenzer verzetsman. En voor Frieder, die op ziek gaat naar de verzwijde oorlog voor zijn huid. Een hege officier van de Weermacht op het eiland. Herman Kloppenborg junior gaat naar een plak met zijn huid misschien wel de belangrijkste dier van zijn leven stelde. We komen aan bij de oude Einekooi, werd op 15 april 1944 ruim 100 Nederlandse en Duitse SS'ers en buiden van de Grenzer Sicherheidsdienst waren letterlijk ingroeven. Ze zochten een veilig hinderkomen van de oprukkende Canadese troepen. De oorlogsmisdadigers van het beruchte Scholtenhuis verstoorden de eeuwige rest van de familie Talsma en verroren de kooi in een haast net in te nemen vesting. Nog de Canadezen en ik net al op het eiland legere Weermacht hinder zin om haar leven te wegen om die zwier bewapenen en die nergens rekening mee houdende lui de waai te helpen. Alleen een list zou ze de waai krijgen. En die list betocht Herman Kloppenburg senior. Hij linnig. Nou, we zijn hier in de Eendekooi en daar zaten ook verscheidene van die mensen uit het Scholtenhuis. En die konden vanzelf lang niet allemaal in de boerderij. Dus die gingen al gauw de duinen in en de Eendekooi naar binnen. En die hebben in deze dijk hutten gegraven. In de kooi zaten een stuk of 3, 4 hutten, dacht ik. Hè? En een barak. Ja, en een grote barak. In die tijd wist je eigenlijk nog niet precies Nee, het was wat voor ons, mensen dat waren. Exact. Nog wij als kinderen dachten Duitsers zijn Duitsers, maar later bleek dat dat heel anders in elkaar zat natuurlijk. Want mijn vader was natuurlijk hartstikke kwaad dat hij uit de boerderij gestuurd was. Ja, vanzelf. En die hoefde ook niet zoveel tegen deze lui te zeggen. Of Dat waren de grootste boeven die er waren uit het Scholtenhuis natuurlijk. Ja, achteraf wel. Ja, het was zelfs zo als wij thuis op de boerderij zaten voor die tijd, toen zij er niet waren, dan moest je melkbussen schoonmaken en je fluisteren, want anders ging de ene uit de kooi. En dan opeens komt zo'n horde hier aan. Dat is natuurlijk precies het tegengestelde. Ja. Eendekooien werden vroeger gebruikt om wilde eenden te vangen zonder behulp van een jachtgeweer. En dat ging dan met vangpijp, met tamme eenden. Maar in principe is het allemaal hetzelfde. Mijn vader die wilde absoluut dat die hun straf niet zouden ontlopen. Hij is naar de opcommando in Den Helder gegaan. Toen zeiden de Canadezen, nou we gaan er geen leger naartoe sturen, want de oorlog is voorbij. Er zijn genoeg jongens doodgaan, dit mag niemands levens meer kosten. Maar we gaan je helpen en je krijgt een ordonnans mee. Een majoorsuniform van het Canadese leger. Want mijn vader was ook bang dat hij herkend zou worden door sommige mensen van het Scholtenhuis, omdat die hem zochten. Hij is in uniform hier met Goddard geweest op het eiland. En via Witko, de baas van de Weermacht, hebben ze dus contact gekregen hier met de boeven op de kooiplaats. En daar is hun gezegd dat ze zouden worden gehaald naar een krijgsgevangenkamp. In Eelde zouden ze gelegerd worden. Het moest allemaal zo uitzien dat deze boeven niet echt gearresteerd werden, want dat zou te gevaarlijk zijn. Het was met name van de kant van mijn vader een toneelstuk op leven en dood. Want als dit mislukte, zonder meer zouden ze uitgeschakeld worden. Wat dreef je vader om zijn leven in de waagschaal te stellen voor die stelletje rakkers daar? Nou ja, vrienden en kennissen waren ernstig gemarteld en waren om het leven gebracht. Dus het was een zaak van genoegdoening? Ja, absoluut. Die mochten hun gerechte straf niet ontgaan. Nou, heftig. Frieder Schulze groeide op in de DDR.
Oan de val van de moeder had hij geen idee van het weermachtsverliezen van zijn huid Heinz. Die hier zijn tijd op skiën schetst als een grut en fleurig avontuur, met het jaaien op knieën in het duin als hoogtepunt. Een paar jaar lang, na zijn pensionering, had Frieder de moed opvet de sporen van zijn huid Heinz te volgen. Tja, wenn man das erste Mal das sieht, das ist schon erstaunlich und bewegend. Sind Sie gespannt? Ja, auf jeden Fall. Also das, ja jetzt schon von der Größe her, das haut einen ja fast um. So hätte ich mir das nie vorgestellt. Het onderdeel van Heinz Schulze bouwde en beziende de grote radarinstallatie op Skimuseum, waarmee geallieerde bommenwerpers opgespoord waren. Heinz dirigeerde dan de Duitse jachtvliegtuigen vanuit het vliegveld Ljouwert erheen. Tientallen Engelse en Amerikaanse bommenwerpers waren op die manier onderschept en delsketten. Das mit dieser Darstellung, das kommt jetzt in meinem Hinterkopf auch langsam vor. Das hat mein Vater mal mit erwähnt. Was hat er? Ja, diese Flugzeugdarstellung auf dem Plottertisch. Da wurde ja dann Freund und Feind dargestellt und entsprechend konnten die Flugzeuge dann geleitet werden. Mijn moeder heeft hier in de oorlog, het laatste jaar van de oorlog, ondergedoken gezeten. En ik ben hier zelf vanaf mijn, dat ik er ben, vanaf mijn 0e jaar, ieder jaar 2 keer geweest. Bij tante Marta, mijn oma was dat, min of meer. Dat was de vrouw waar Angelique, mijn moeder, bij thuis was. Zij was de schooljuf van het dorp. Ja. En ik weet ook dat mijn moeder hier, ondanks het gevaar natuurlijk wat er was, eigenlijk een hele prettige herinnering aan had aan dit eiland. Want je moeder was een Joodin? Was een Joods meisje en zij was, toen ze hier het jaar was ze 14. En ik denk dat het hele dorp geweten heeft dat zij Joods was. En ik heb begrepen dat er nog een Joods meisje was. Dat weet ik niet. Ik heb het nooit verder onderzocht. Maar dat moet heel raar geweest zijn. 2 Joodse meisjes in zo'n kleine bevolking. En dan met zoveel ook, zoveel Duitsers, Weermacht, allerlei toestanden omheen. Atlantic Wall. Het is wel een, een hele bijzondere plek, denk ik. Op 8 januari 1941 werd er een verjaardag gevierd in dat huis. En toen kwamen er in de loop van de avond bommenwerpers overvliegen. Ze lieten de bommen vallen in plaats van dat ze doorvlogen naar Borkum, wat de bedoeling was. Daarbij is mijn grootmoeder omgekomen. De oudste zuster van mijn moeder is daarbij omgekomen. En mijn moeder zelf zat daar natuurlijk ook in. Die heeft het overleefd. Maar heeft er altijd wel haar hele leven verder last van gehad. Ze heeft mij daar nooit over gesproken. Ze heeft mij daar nooit iets over verteld. Ik weet daar dus eigenlijk heel weinig van. Dit is het brilletje van mijn grootmoeder. Op alle foto's zie je mijn grootmoeder met dit brilletje. Dit is mijn grootmoeder. Dit is mijn moeder. Dit hebben ze kennelijk bij elkaar gezocht uit het puin. Het zijn neppareltjes volgens mij en koraaltjes. Ik heb altijd nog eens het plan gehad om er een ketting van te rijgen. Dit zijn nog oude theelepeltjes, die zijn helemaal verkreukeld zo langzamerhand.
Die hebben ze er ook nog uitgehaald. Ik heb ze natuurlijk nooit gekend. Het is gewoon omdat het iets is wat er nog van het verhaal... Het geeft het verhaal een beetje... hoe zou ik zeggen? Iets tastbaars. Omdat ik zo weinig van het verhaal weet, geeft het iets tastbaars. Dit is natuurlijk... moet een sieraad geweest zijn. Maar ik zou niet weten hoe dat er ooit heeft uitgezien. Want het is helemaal verkoold of versmolten. Mijn moeder heeft zelfmoord gepleegd. Ja, op haar 50ste. Ja, ja. En ik weet niet of dat een relatie heeft met... Nou, ik denk zeker niet met Schiermonnikoog. Maar wel wellicht met de oorlog en wat er als kind allemaal gebeurd is. En daar kan ik me ook wel levendig allerlei dingen bij voorstellen. Zeker als je je meer verdiept in dat verhaal. En ook als je probeert voor te stellen een meisje van 13 of 12 die er niet mag zijn. Dat is eigenlijk de kern natuurlijk. Dat je samen met haar zusje naar Friesland kwam en daar ook niet op een leuke plek terecht kwam. En dat moet heel traumatisch zijn geweest. Ja. Toen ik 14 was, stierf zij. Was het overlijden voor jou plotseling? Ja, devastating. Mijn hele wereld was weg, zeg maar. Ja. En zij is een jaar depressief geweest, dus voorafgaande aan dat overlijden. En heel moeilijk. En dat was ook moeilijk omdat ik zelf aan het puberen was. Dus ik was eigenlijk afstand aan het nemen en ik vond het allemaal stom. En achteraf heb ik daar vreselijke spijt van gehad. Maar ja, wat je als puber doet, dat je afstand wil, terwijl dat natuurlijk helemaal niet goed ging. Ik heb heel veel vragen daarna gekregen. Want als kind, ik was hier. Ik kan me niet herinneren dat ik me echt heb afgevraagd waarom. Ik wist wel dat ze hier in oorlog was geweest, maar wat is oorlog? Ik denk als kind heb je daar helemaal niet echt voeling mee. Ik was gek op tante Marta en zij ook. Zij zag dat als haar soort surrogaatmoeder. En ik heb daar eigenlijk veel te weinig achteraf gevraagd. En ook toen mijn moeder eenmaal overleden was, heeft tante Marta ik geloof nog 6 jaar geleefd. En dat neem ik mezelf ook wel kwalijk, dat ik toen niet meer vragen aan haar gesteld heb. Maar gewoon omdat ik zo met mezelf bezig was en met het overlijden en dat soort dingen. Dus achteraf denk ik wel van, ik had zoveel dingen willen weten. En wie weet dat nog? Dat is natuurlijk altijd lastig. Het heeft ook een verhaal, dus die stenen dat zijn de stille getuigen, daar heeft Leen nog bij gezeten. Hij is later geëxecuteerd in Groningen. Er was 10 man die geëxecuteerd zijn, er was maar 1 Duitser bij. De rest waren allemaal geloof ik Nederlanders, als ik het goed begrepen heb. He? Ja, er waren ontzettend veel Nederlanders. Dat is bekend. Klaas Faber zat hier ook. Nou, dat was ook zo'n beruchte, was gevlucht naar Duitsland toen. Ja. Der linken Seite und hier in der Mitte. Und hier sieht man noch, er hat eine Zigarette in der Hand. Die Leidenschaft, die hat er Zeit seines Lebens gehabt, obwohl keiner in der Familie geraucht hat. Die Katzen? Da sieht man halt wirklich, dass der Krieg für sie Arbeit war und dass sie eigentlich ganz normale Menschen waren, die sich an einer Katze mit ihren Jungen erfreuen könnten. Diese Bilder sind fast neu für mich. Da sieht man nicht oft Bilder davon. Ja. Und hier ist auch noch ein spezielles Bild dazu. Ich denke, das ist Weihnachten. Das wird Weihnachten sein. Man sieht es auch an der Kerze hier, ne? Ja. Das wird Weihnachten sein. Dann ist das Foto von meiner Mutter. Ja,
sind zweimal Treffer gewesen im Dorf. Da sind auch Leute bei uns gekommen. Ja, ne? Und das waren alliierte Flugzeuge. Bomben von alliierten Flugzeugen. Die wurden hinter Nacht gesehen durch deutsche Jäger und dann haben die Bomben losgelassen. Aha. Und zweimal sind Bomben auf die Insel gefallen und sind auch 12 Leute dabei umgekommen. Bij ons thuis werd 's morgens heel vaak. Ze hadden mijn vader en moeder gesprekken van: oh, ik heb weer zo gedroomd vannacht. Maar ze zeiden nooit wat ze gedroomd hadden. En als kind was dat gewoon een gegeven. Er werd gedroomd 's nachts. Daar dacht ik nooit over na. Nu denk ik, we hadden gedroomd over het bombardement. Want ze hebben beide hetzelfde meegemaakt. Maar ik heb ze er nooit samen over horen praten. En ik heb ze ook nooit over die dromen gehoord. Het was wel zo bij mijn vader dat hij ook heel erg het eiland miste. Dus het zullen ook wel dromen over het eiland zijn geweest dat hij het zo miste. Kijk. Wauw. Dat is hier op school geweest. Dat is hier geweest? Ja, dat denk ik. Als ik dat zo zie. Ja. Ja, want toen was ze zo oud. Oh, wauw, dat is helemaal bijzonder. Ja. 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 En het hele dorp wist het. Ja, dat vind ik zo Duitsers bizar. wisten het. Hoe kan dat zoiets? En Ja, dat het gewoon dat, toch goed gegaan is. Ja, geen enkele... Ja, we gingen gewoon met haar om. Na schooltijd touwtjes springen. Dat is wat ik me herinner, hè? Aha. Touwtjes springen. En Bij die bunker? Bij de bunker, onderaan de weg. Maar de hele eilandenjeugd die was er bij die Wasserman. En de Duitsers draaiden aan het touwtje. En wij sprongen. Dat vond ik zo absurd. Maar dat was hier gewoon. Ja. Ik kreeg ook snoepjes. En weet je ook waarom ze het gedaan heeft? Nee. Jammer. Ik heb wel allerlei ideeën over, Ja. maar dat ik weten doe ik niet. Ja. De hoogtepunten in ons schoolbestaan, dat was zingen met elkaar. Hè? En zij speelden op de viool en ik op de accordeon. En dan liepen we in een grote kring. Marcheerden we daar rond in het gymnastieklokaal. Van kom mee naar buiten allemaal, dan horen wij de wielen wel. Dat soort dingen speelden we dan. Hè? Het is eigenlijk heel vrij en blij. Ja. Jukko was ook een heel leuk meisje om te zien. Hè? Mooi gezicht. Ja. Mooi haar had ze. Vriendelijk altijd. Ja. En je had niet zo in de gaten dat ze zo'n veelbewogen bestaan had. Hè? En het geheim daarachter, dat wisten wij niet. En er werd ook niet over gesproken? Nee, er werd ook niet over gesproken. Ook niet over juffrouw Karst. Dus dat bleef een groot geheim. Eigenlijk tot ver na de oorlog. Dat we daarachter kwamen hoe erg het allemaal was in de oorlog. En dat ging een beetje op schimmelijk oog aan ons voorbij, hè. Kom mee naar buiten allemaal, dan zoeken wij de wielenbaan. En horen wij die muzikant, dan is zomer weer in land. Er is maar één man op het eiland die het Kloppenborg sjoen heeft, doet hij aan zijn levensgevaarlijke onderneming begon. Hij zou de beulen uit het Scholtenhuis naar de gevangenis van Greens brengen. Maar haar werd beloofd dat ze naar een krijgsgevangenenkamp in Eelde gingen zoen. Wanneer kwam dan mijn vader hier in beeld? Nou, dat ik vertellen, dat was ongeveer, het was precies zo weer als nu. Direct na de middag, was rond 1:30. En ik stond hier. Hier stonden allemaal fruitbomen. En onze ouders die hadden ons gewaarschuwd. Die zeiden, jullie mogen absoluut niet achterkomen. Want we weten niet wat er gebeurt. Ze komen ze halen. En ze waren best zwaar bewapend. En dus je komt niet achter. Maar ja, ik was een jongen van 9 jaar. Ik denk, nou, ik ga even kijken. Dus. En die auto stopte, met een militaire voertuig. Uw vader en 2 Canadezen kwamen eruit. En wat ik zo vreemd vond, ik denk, hier zat een man of 10 binnen. Als jongens zijnde.
Dan denk ik bij mezelf, wat gaat er nou gebeuren? Maar uw vader kwam mij over als een persoonlijkheid. Ik zie hem nog, voor die 2 Canadezen uitlopen, zo naar binnen toe. En dat heeft ongeveer een half uur geduurd, die onderhandelingen. En toen kwamen ze er weer uit met die SD'ers en die heeft hij meegenomen in de auto. Het was best spannend. Tuurlijk. Ja. Vooral met wat we nu weten. Ja, nou, als ik eraan terugdenk, dan krijg ik dan een kippenvel van. Ja. Want voor hetzelfde geld was misgegaan. Precies. Maar je zag ze dus ook gewapend meelopen? Ja. Ja. Want dat was een van de essenties om niet te veel argwaan te wekken. Ja. De officieren mochten wapens meenemen, zelfs de boot op naar de overkant. Ja. Ze zijn ontwapend aan de andere kant. Ja. Voor ons als familie is het heel mooi. Wij kennen deze verhalen allemaal niet. Mijn vader was na de oorlog, heeft hij zijn gezin gesticht. Ging allemaal leuk. Maar hij is nooit meer op gang gekomen. Hij heeft een tijdje bij de BVD gewerkt. En toen hij niet meer bij de BVD zat, zei hij dat hij daar nog werkte. Want toneelspelen kon hij. En we begrijpen nu en accepteren nu veel beter dat het hem na de oorlog, met name tot aan 1970, niet zo goed ging. Hij heeft zijn gelukkige jaren pas weer gekregen, zo na de 1972 tot aan zijn dood. De laatste 20 jaar van zijn leven. En wat is er dan in 72? Mijn ouders zijn gescheiden. Hij kon in wezen, om maar eerlijk te zeggen, de kost niet verdienen voor het gezin. Zijn erfenis was op. Wij moesten het huis uit. We gingen naar een woningwetwoning. Dat was in zo'n dorp als Zuidlaren een soort schande. Dat voelden wij niet zo erg, maar met name voor mijn moeder was dat heftig. Mijn vader verdween uit het westen van het land en daar is het hem later weer goed gegaan. Wat boven kwam was dat zij een week voordat ze zelfmoord pleegde, een week bij tante Marta is geweest. En ze had daarvoor al een paar pogingen gedaan. En ze was hier geweest en ze kwam terug en het was alsof er niets aan de hand was. Alsof ze helemaal niet ziek was. Dat was totaal bizar. Dus dat was een soort vertrouwdheid, veiligheid die dus voor haar ook met die plek en met die vrouw en met het eiland te maken had. En helaas was ze maar langer gebleven. Maar, ja. Mijn moeder is vervolgens naar Amsterdam weer gegaan, want daar woonde ze ook. Ze was hier gewoon omdat de verjaardag van haar zuster hier was. En toen is aan het eind van de oorlog, toen zouden de Canadezen Amsterdam binnentrekken. En dat waren heel veel mensen op de Dam om dat te gaan zien. En toen waren er nog Duitsers in de Sociëteit. En toen is er weer geschoten op de Dam. En toen is mijn moeder ergens in een portiek gevlucht. Tenminste, dat is het verhaal, want ook dat heb ik nooit van haar gehoord. En daar heeft ze dus ook een flinke opstopper van gehad, denk ik. Das ist das, was mein Vater nie erwähnt hat, dass sie halt wirklich dann mit Toten in Berührung gekommen sind, die angeschwemmt worden sind, die Flieger, die abgeschossen worden sind. Der Krieg bekommt ein Gesicht, wobei der Krieg ja wirklich viele Gesichter hatte. Es ist für mich echt ergreifend, aber insgesamt am Kriegsgeschehen, dass an so einem kleinen Punkt so ein Riesenaufwand getrieben worden ist, das übersteigt halt meine Vorstellungsgabe fast. Als het 4 mei was, de avond van 4 mei, dan ging ik nog wel met mijn vader naar de Dam.
Maar mijn moeder zou dat absoluut niet doen. Die ging dan, wij woonden inmiddels op de Herengracht. En dan schoven we het raam, schoof ze omhoog en zo hard dacht mijn moeder. Maar die kwam de deur dan niet uit. Dat dorst ze niet. Vanaf mijn 11e kom ik op het eiland. Daarna met mijn middelbare school. Ieder jaar een kampeerboerderij van Visser. Het bracht me wel eens naar de boot, maar meestal gingen we met een bus vanuit Groningen naar Zoutkamp. Hij zei er niets over, niet dat hij iets wist hier van het eiland. En ik hoor pas later van Teun dat hij een jaar voor zijn dood hier geweest is om nog eens de sfeer te proeven. En dat hij toen in jouw bijzijn echt in huilen uitbarstte. Hè? Dat is het toch geweest, ja. Dus dat toen alle spanning nog eens even boven kwam. Maar nu je ouder wordt, en op een bepaald moment zat ik in de leesclub. En er werd een boek behandeld wat kennelijk iets met de oorlog te maken had. En naar aanleiding daarvan ben ik eigenlijk pas gaan nadenken over hoe dat met mijn moeder was. En dat mijn moeder waarschijnlijk een oorlogstrauma had. Een woord wat we eigenlijk nooit gebruikten, wat je toen in die tijd niet kende. En ik denk dat het misschien zelfs nog wel weer zo is dat naar mijn eigen kinderen, dat je dan zelf ook onzeker bent als ouder. Weet ik wel zeker dat ik heel onzeker was als ouder. En dat zou misschien dan ook wel weer terug te leiden zijn om hoe je zelf met je moeder, met name met je moeder om bent gegaan. We moesten altijd om mijn moeder denken. Ze was in één klap haar zuster kwijt en haar moeder kwijt. Ze was zo getraumatiseerd daardoor dat ze bang was dat ze zo nu ons ook misschien alweer onverwacht zomaar zou kunnen missen. Ja. Ik denk dat het daar ook mee te maken heeft. Er zijn natuurlijk een heleboel dingen die door elkaar lopen. Die je als kind alleen maar voelt, maar niet kunt benoemen. Jetzt fügt sich eigentlich als drittes dazu die Eindrücke, die durch diese Bunkeranlage hier entstehen, was das doch für eine gewaltige Maschinerie war, wo ein kleiner Teil mit davon war. Und ja, freilich, das war halt Krieg und der war ein Teil dieser Maschinerie, die halt wirklich zum Kampf und zum Sterben geführt haben. Also für uns Deutsche zumindest die Erfahrung daraus halt besonders prägend, möchte ich fast sagen.